Welkom weer bij een nieuwe aflevering van Supreme Exclusive. En in deze editie speciale aandacht voor de sport, de korfbalsport. Ja, u hoort het goed, de korfbalsport, want Suriname die heeft een korfbalteam en die heeft zelfs gestaan op het afgelopen WK korfbal in Taipei, Taiwan, waar ze intussen de 5e plek hebben bereikt tijdens dit WK. En dat is geen gekke prestatie. Integendeel, een heel bijzondere prestatie zelf. Te bedenken dat ze pas de 2e keer hebben deelgenomen aan een WK. Het vorige WK werden ze 6e. En nu waren ze zo goed dat ze nog bijna die halve finale hebben gehaald. Maar uiteindelijk dus de 5e plek hebben bereikt. En dit team is alleszins bijzonder. Ontstaan in 2017. Maar dat hele verhaal van het korfbalteam, dat zult u horen van de bondscoach van dit Surinaams korfbalteam, Ivan Karsters. En ook een van de opvallende speelsters, de jongste, als ik het goed heb, die ook pas is toegevoegd aan dit team, Iske van Ginkel, die zelf ook een van de uitblinkers is in dit bijzonder Surinaams korfbal-elftal. In deze Supreme Exclusive dus een vraaggesprek met deze twee, die ons gaan meenemen in wat ze toen, tot op dat moment, want toen was het voor die laatste wedstrijd die ze zouden spelen tegen Duitsland, om die 5e plek dus. Dus dit interview is dus op dat moment opgenomen. Toen hadden we al een terugblik over de prestaties die ze hebben geleverd tot aan dat moment toe. En natuurlijk hebben we ook gesproken over het korfballen op zich in Suriname, wat dit team allemaal van plan is te gaan doen en dus de toekomst van het Surinaams korfbal mede zullen helpen bepalen. Dit allemaal in Supreme Exclusive, een exclusief vraaggesprek met Ivan Karsters, de bondscoach van het Surinaams korfbal-elftal en speelster Iske van Ginkel. Laten we gaan kijken. Hallo, hoe gaat het en hoe laat is het daar nu? Goedenavond. Het is nu 10:30 s'avonds. Maar het bij jullie 11:30 's middags is. Dus we houden jullie een beetje van jullie slaap af. Ja, vandaag kunnen we nog een beetje later naar bed gaan, want we hebben morgen een rustdag. Maar dat hebben we ook wel nodig na de wedstrijd van vandaag. Oké. Nou, Ivan, jij bent de bondscoach van dit elftal, maar tot voor kort was je nog onderdeel als speler van dit elftal. Geef ons een beetje, hoe is dat anders? Natuurlijk is het anders, want je bent bondscoach, je hebt een andere rol, maar geef ons eventjes aan hoe dat aanvoelt. Ja, aan de ene kant denk ik soms van als bondscoach, jezus, wat wil ik graag mijn shirt aandoen en in het veld stappen. Aan de andere kant vind ik het ook weer mooi als ik toch de energie en in het veld kan zien die ik zelf ook altijd heb gegeven in het veld bij mijn spelers. En ik moet zeggen, ik ben heel blij verrast hoe het nu gaat met mijn team. Ja, inderdaad. Maar het is inderdaad heel anders als bondscoach dan als speler. Ja, je wil soms inderdaad het shirt aantrekken. Je bent ook heel erg gepassioneerd als je coach. Doet erg graag mee, letterlijk en figuurlijk aanwijzingen geven. Maar dat gaat ook soms gepaard met emoties. Hoe moeilijk is het om je emoties in bedwang te houden? Heel erg moeilijk. Kijk, we hebben op internationale toernooien te maken met scheidsrechters die niet in hun reguliere competitie op het hoogste niveau acteren. Dus dan kan je dat ook niet verwachten. Maar tijdens zo'n eindtoernooi, dan wil je zo graag winnen. En dan raak je wel gefrustreerd als de scheidsrechters 4 of 5 fouten achter elkaar maken. En daar kan mijn emotie soms wel eens losbarsten, inderdaad. Ja, ik kom zo meteen bij jou terug, want jij belichaamt eigenlijk de geschiedenis van dit korfbalteam. Sinds dat dateert van 2017 toen jullie begonnen. Maar ik wil toch eventjes naar Iske moet ik goed zeggen. Iske van Ginkel. Jij bent niet zo lang bij dit korfbalteam. Je speelt op vrij hoog niveau, ik dacht de één na hoogste niveau in Nederland. Hoezo ben jij betrokken geraakt bij dit Surinaams korfbalteam? Ik speel net op het één hoogste niveau van Nederland.
Mijn vader die heeft, nou, bijna een jaar geleden, denk ik, een mail gestuurd naar de Surinaamse Bond van wat is er voor nodig om, zeg maar, bij het team aan te sluiten. En dat was van vader, moeder, zelfgeboren of je opa en oma. En mijn opa en Jap Toussaint, die komt uit Suriname, zijn geboren en getogen. En toen heeft Ivan mij gebeld. En toen was het nog wel aan het begin een beetje van, ja, kan ik dat wel een beetje combineren met sport, school, mijn vriend en alles. Maar uiteindelijk ook nog met mijn eigen coach gepraat bij mijn club van, kan ik het combineren, vind ik dat oké? En ze vonden het hartstikke leuk, zeiden ook gewoon doen. En dan ben ik na de Ahoy-finale ben ik aangesloten bij het team. Ja, ik wil toch eventjes over jouw Surinaamse achtergrond. Er stroomt Surinaams bloed dus een beetje door je heen. Je oma, zeg je, en opa, die zijn van Suriname? Mijn opa is Je geboren opa en van getogen in Surinaamse komaf. Vertel, van waar is hij? Kijk, weet je een beetje over van waar je opa allemaal vandaan komt? Ik ben 3 keer in Suriname geweest. Ook 2 keer met mijn opa. Dus ik ken het wel een beetje. Maar ik weet niet helemaal waar hij heeft gewoond. Hij kent wel mensen van de opa en oma's van het team waar ik nu, zeg maar, van het Surinaamse team. Wist hij gelijk de plek te weten van, ja, maar dit was dat huis met die boom waar die fruit aan hing. Dus dat was wel leuk. Maar ik heb ook nog daar gewoon familie wonen. De familie Kroes woont daar nog. En nog meer familie. Wat wij ook wel proberen om de 4 jaar zeker te bezoeken. Zodat we ook gewoon in contact kunnen blijven. Ja, en ik kijk naar je als onderdeel van dit team. Het geeft aan mij de indruk dat het erop lijkt dat je er al heel lang bij was. Want je speelt alsof je leven ervan afhangt en je mingelt heel goed met de rest van het team. Hoe komt dat zo? Ja, dat komt gewoon vanaf het begin dat ik hier in ieder geval met het team in aanraking ben gekomen. Staan ze allemaal open voor mij. Ze welkomen me gewoon. Ze beschouwen me gewoon als familie. We doen ook alles. En ik doe toch ook gewoon mijn voor en de passie voor wat ik nu doe. Is gewoon voor de familie in Suriname. Voor mijn opa die dan hartstikke trots naar me kijkt. En die dan ook gewoon appjes stuurt van, wat heb je het goed gedaan? En we zijn trots op je. En de familie uit Suriname stuurt allemaal appjes. En ik krijg hem ook wel weer via mijn moeder te horen. En ja, het is gewoon alsof je in een familie binnenstapt en je gelijk thuis wordt. Ja, hou dit even vast, want ik ga hierop terugkomen. Want ik heb een moment gezien. eh, en over dat moment ga ik straks met je praten, over emotie gesproken. Ik ga weer eventjes naar Ivan. Ivan, toen ik even wat naslagwerk over je las, zag ik dat jij komt uit Koog aan de Zaan. Waar is dat ergens in Nederland? En wat doet een Surinamer ergens in Koog aan de Zaan in Nederland? Ja, nee, ik ben geboren in Amsterdam. Daar ben ik geboren en getogen. Mijn ouders komen uit Paramaribo en Coroni. De Esaias is wel bekend. Oh, in grote Suriname. familie, man. Esaias. Wie kent de familie Esaias niet? En mijn vader, draagt mijn vaders naam, Karsters. Ehm, eh, maar ik ben nu sinds 3 jaar geleden verhuisd naar Koog aan de Zaan. Dat is vlakbij Amsterdam, Zaanstad, Zaandam. Ah, dus het is in principe, de naam doet vermoeden dat het ergens in een uithoek van Nederland is, maar het is Nee, het vlakbij is in een principe. kwartiertje van Amsterdam. Nee, dat valt dus mee. Oké, maar wat heeft je gebracht in Koog aan de Zaan? Ehm, ja, ik heb daar gewoon een nieuw huis. Gewoon het is iets ruimer. Ja, Goedkoper wonen of niet zo? bijzonders. Ja, ja, zoiets. Want Iets ruimer Amsterdam, gaan dat is wonen. duur natuurlijk, weten we. Ja, daarom. Dus dan moeten we het even buiten Amsterdam. Maar niet te ver hoor. Jij je stond aan de geboorte van dit korfbalteam, laat me het maar zo zeggen, ergens in 2017. En je hebt het team eerst was deel van het team als speler. Jullie hebben een bepaalde journey doorgemaakt en jullie staan nu voor de tweede keer op het WK. Vertel, na alles wat jullie hebben meegemaakt en nu weer staan op het WK, neem ons eventjes mee, hoe is dat allemaal gegaan? Ja, in 2017 ja, toen kwamen er een aantal mensen die zeiden van hey, waarom is er geen Surinaams team? Nou, toen kwamen Rico Kruijt en Gerald van Dijk
naar me toe van, wat denk je ervan? Kunnen we een Surinaams team maken? Zei ik, count me in. Daar gaan we ervoor. En ja, toen hebben we een paar andere mensen bij verzameld, waaronder die nu ook assistent bondscoach is. Jairus Nikatia zat erbij, Sharfin Sahai zat erbij. Errol Oppering, onze bestuurslid, zat in dat groepje. En toen zijn we echt gaan kijken van, hoeveel mensen spelen in Nederland die Surinaamse roots hebben. En kunnen we daar een team van maken. Nou, daar hadden we gelukkig genoeg spelers voor. Maar ja, om dat te kunnen doen, officieel, moeten wij ook toestemming hebben van de regering. Omdat we in Nederland wonen natuurlijk ook. Om als korfballers onder de Surinaamse vlag uit te komen. Nou, die toestemming hebben we gekregen. Daar ben ik hoogstpersoonlijk samen met Sherwin Sahai naar Suriname afgereisd. Om dat te vragen persoonlijk. En dat is toen geregeld in 2017. Eind 2017. En hebben we in 2018 gelijk mee kunnen doen aan de Pan-Amerikaanse Spelen in Cali in Colombia. Daar zijn we Zuid-Amerikaans kampioen geworden voor het eerst. En daarmee wonnen wij zeg maar de ticket om in 2019 naar Zuid-Afrika te gaan. Naar de wereldkampioenschappen, onze eerste WK. Nou, dat ging niet soepel, want zonder steun, financieel, was dat echt heel moeilijk. We hebben al onze vrienden, familie, werk, oefenwedstrijden, noem maar op. We hebben overal geld vandaan moeten halen en nog een eigen bijdrage moeten betalen om naar het WK te gaan. En ondanks dat hebben we echt super mooi resultaat neergezet op ons eerste WK 60. Ja, dat is gewoon een fantastisch resultaat waar we heel trots op zijn. Het was een heel goed team waarmee we op de vorig jaar op de World Games mee konden spelen. Omdat je zesde bent geworden op het WK, mag je dan ook meedoen aan de World Games. En dat was in Amerika in 2022 dus. En daar zijn we ook 60 geworden. En dat is eigenlijk het hoogste platform, want het zijn de Olympische Spelen voor niet-Olympische sporten. En dat is natuurlijk ook een prachtige prestatie. Want je hoort nu gewoon officieel tot de beste 8 van de wereld. Nou, om je weer te kwalificeren voor dit toernooi, het WK, moesten we weer kampioen worden van Zuid-Amerika. Nou, dat hebben we gedaan in 22 in december in Argentinië. Ook daar moesten we, net als het eerste WK en de World Games, geld inzamelen met een actie. Ook dat is ons gelukt met een enorme bijdrage trouwens bij Argentinië. Dus we konden ook niet met heel veel spelers daarheen. We zijn normaal mag je met 7 dames, 7 heren meenemen. En dat was dit keer 5 dames en 4 heren. Dus ik heb toen daarna nog als 5e heer bij moeten springen als bondscoach en speler. Om de kosten te drukken. Nou, we zijn daar dus kampioen geworden. En nu we eindelijk toch een beetje meer steun krijgen we kleine sponsoren binnen. Maar ook onze hoofdsponsor Ethics heeft ons daar ook een enorme boost in gegeven. En door heel veel oefenwedstrijden te organiseren hebben we heel veel geld ook opgehaald. En konden we dit keer voor het eerst, en dat vind ik een hele grote stap, voor het eerst kosteloos naar een eindtoernooi, naar dit WK. En daar zijn de spelers en de staf gewoon enorm blij mee. Nou, mooi. En we doen het nu ook weer gewoon heel goed. Ja, inderdaad, daarover gesproken. Maar de rol van de Korfbalbond, want die is ook ontstaan in dat hele proces. Wat is die in jullie traject? Ja, nou ja, goed. Ik heb samen met Sherwin Sahai officieel zeg maar, de bond opgericht. Daarna hebben we hem heringericht om het zo officieel mogelijk te maken. Ik ben ook bestuurslid van de bond. Maar we zijn nog veel te jong. We hebben nog niet de financiële mogelijkheden om het Surinaams team daar in de komende toernooien in te steunen. Dat komt echt van sponsoren, donateurs af en leden. Om dat voor elkaar te krijgen. Ja.
Nou goed, jullie staan er, hoe dan ook. En jullie, net als wat je net zegt, jullie konden echt nu kosteloos er staan. Verlicht dat dan ook de druk op het team? Of het nou echt druk geeft of niet, dat zou ik niet durven zeggen. Dat kan jij misschien beter een antwoord op geven. Dit is mijn eerste toernooi, dus ik zou het verschil niet weten. Nee, ik denk wel dat het gewoon voor het team een lekkerder gevoel geeft. Dus we gaan wat meer ontspannen richting een toernooi. Want anders ben je veel te veel bezig met het geld inzamelen om daarheen te gaan. En nu konden we eindelijk een betere voorbereiding hebben op zo'n toernooi. En je ziet eigenlijk, kijk, ik heb met een fantastisch team gespeeld in de afgelopen 5 jaar. Met heel veel ervaren spelers. Eigenlijk op papier veel betere spelers dan wat we nu hebben. Maar ik heb nu een team, en ik heb het ook zelf gezegd, dat wij gewoon een veel beter team hebben dan toen. En het is een jonger team. Heel veel mensen hebben hun eerste WK in ons team. En ja, ik had me niet een beter team kunnen wensen. Het is echt een fantastisch mooi team die we hebben staan. Ja, ik wil toch even kort met je praten over, want er wordt naar jullie gekeken. Er zijn een heleboel Surinamers die ontzettend waarderen wat jullie doen. Ik bedoel, jullie wonen en werken of studeren in Nederland en jullie komen uit voor Suriname vanwege jullie binding. Want anders zou het ook niet kunnen dat je speelt voor het elftal. Maar je hebt ook een paar mensen die dat waarschijnlijk door onwetendheid niet snappen hoe dat allemaal zit en hebben wat kritiek. Hebben jullie die kritieken ook gehoord en hoe gaan jullie daarmee om? Eerst van jou als bondscoach, want Iske is er net bij. Ja, natuurlijk hebben we wel wat kritieken gehad, zeker in het begin. Dan krijgen we kritiek zoals, nou, het zijn geen echte Surinamers, want ze wonen allemaal in Nederland. En, ja, dat is best wel pijnlijk om te horen, want we voelen ons echt verbonden met onze roots, met Suriname. En ik heb, was het gisteren, dat gesprek? Ja, gisteren heb ik het team bij elkaar gehad en heb ik gevraagd, hey, wat zijn jullie drijfveren om voor ons land uit te komen? Om Voor het land te vechten. Om voor het land te vechten. Nou, het kwam er eigenlijk op neer dat we zo verbonden zijn met onze roots. Eigenlijk net als Surinamers, echte Surinamers zelf, we zijn echt trots met wat we doen en wat we hebben. En dat je dat voor je eigen land mag doen, dat geeft ons zoveel kracht en verbondenheid met ons land. Ja. En dat zouden we veel meer willen. We zouden zoveel meer liefde willen ontvangen vanuit Suriname. En, want ik merk wel dat het toch niet... Er zijn 2 kampen. Eén is heel trots dat we dit doen en juist heel goed. Anderen vinden van nee, het moet in Suriname. Alleen door echte Surinamers in Suriname. Maar daar zijn we nog niet, want we zijn nog heel jong. We zijn dus begonnen met hoofddoel om korfbal te herintroduceren in Suriname. Ja, dat blijft ons hoofddoel. Ja, laten we het maar daarover hebben, want ook daarin spelen jullie een rol. Jullie willen niet alleen maar uitkomen voor Suriname, maar jullie willen er ook aan bijdragen dat de korfbalsport in zijn geheel weer wordt gespeeld zoals het gespeeld moet worden en ook breed. Vertel daarover. Exact. Wat is de rol van het korfbalteam daarin? Nou ja, goed, we hebben daar een heel plan voor geschreven. En dat begint natuurlijk met succes. Want zonder succes ga je geen mensen voor je winnen. En dat geeft ons juist nog meer extra kracht om dat succes ook te behalen. Je ziet ook dat we na het verlies tegen België, dat iedereen in tranen was. Omdat we het gevoel hadden van, hey, we hebben ons land niet trots gemaakt. Hè? We doen het echt met die kracht en die passie. En, maar aan de andere kant, we staan wel op een WK. En we doen het goed. En we spelen met bravoure en passie. En dat ziet iedereen ook. En veel plezier. We zijn hier ook heel erg geliefd. Eigenlijk over de hele wereld. En het zou zonde zijn als Suriname daar geen deel van is. We willen korfbal herintroduceren. We zijn nu begonnen met Birek Sports, een stichting die korfbal geeft aan zo'n 100 plus kinderen, 150 plus. En daar zijn we al heel blij mee. We hebben een eerste toernooi kunnen organiseren in augustus.
En we hopen dat dat het begin is van korfbal in Suriname, dat het als een olievlek uit zal breiden straks. En straks op alle scholen korfbal wordt geleerd, dat iedereen het weet. En dat we vanuit daar de komende 5 jaar kunnen bouwen aan teams onder de 17 jaar, onder de 19 jaar, onder de 21 jaar. En wellicht gewoon echt spelers die ook zich toe kunnen voegen aan de grote selectie die toernooien gaat spelen. Ja. Dus vanuit daar, ik weet dat Suriname gigantisch veel sporttalent heeft. En het is zonde als we dat niet kunnen gebruiken. Ja, dat is het team onder leiding van meneer Sabayo, die dus flink bezig is hier. Een vogeltje heeft me gefloten dat het team naar Suriname komt eind dit jaar om verder dit proces in te gaan. Klopt dat? Oh? Oh? Ivan, wat is dit? Nou, dat hoop ik wel. Nogmaals, we zijn financieel afhankelijk daarvan. Ja? Dus er zijn wel bepaalde gesprekken die we hebben. Ik hoop dat SLM ons ook daarin wil steunen natuurlijk. Want ik vind dat het wel op zijn plaats is dat de regering en daar toch ons de erkenning voor kan geven. En dat ervoor zorgt dat ons team daarheen kan vliegen om ook onze mensen, want zo noem ik het, die warme brasa te geven. Dat we dit voor hun doen ook. Nou goed, we houden dat vast. Iske, even naar de wedstrijden. We zien je met passie spelen, de rest van het team ook er vol in gaan. Jullie hebben de eerste wedstrijden gewonnen. Dat was anders bij het vorige WK, je was er toen niet bij. Maar vertel ons, hoe is dat gegaan? Met welke instelling gingen jullie iedere keer weer die wedstrijden in? Nou, de eerste wedstrijd was met mijn lijstje in Hongarije. En je weet gewoon, ja, mijn lijstje staat lager dan onze ranglijst, dus je weet je moet winnen. Maar dat betekent nog steeds niet dat we ze mogen onderschatten, want iedere tegenstander kan je verrassen. Dus we gaan met elke wedstrijd dezelfde passie in, met van, we gaan het voor ons land doen, onze familie, voor wie dan ook. En we gaan met z'n allen voor die punten vechten. Het maakt niet uit wie ze scoort. En als we scoren, gaan we juichen alsof we wereldkampioen worden. Elke wedstrijd weer. Hongarije ook. Zag je ook afgelopen wedstrijden. Ook al hebben ze jammer genoeg verloren. We zijn nog steeds met die passie die we altijd hebben, zijn we erin gedoken. En dan zien we ook dat we gewoon de nummer 2 en 3 op de wereldranglijst het gewoon heel moeilijk kunnen maken. Inderdaad, daarover gesproken, je had dus de eerste 3 partijen gingen smooth, tussen aanhalingstekens. Je hebt de winning mood er helemaal in. En dan moet je spelen tegen de nummer 2 van de wereld, België. Maar jullie hebben het België behoorlijk moeilijk gemaakt. Hoezo? Wat was toen de instelling? Hebben jullie zoiets van, oh, het is België? Of nee, we gaan ervoor? En we denken niet zomaar van, oh, het is België nummer 2 van de wereld, we moeten voorzichtig zijn. We denken eerder, we hadden in ons hoofd, we willen voor die plek nummer 3, we willen voor die bronzen medaille. Daar gaan we voor vechten, natuurlijk ook voor het land en alles. En we denken van, we gaan gewoon laten zien wat wij kunnen. Wij kunnen met het hele team verdedigen, we kunnen met het hele team gewoon goede aanvallen draaien, gewoon scoren. En dan zag je ook wel vanaf minuut 1 dat we durfden te verdedigen. En niet dat we denken van, we houden afstand om te kijken wat het gaat. En we durfden met z'n allen erop, waardoor zij ook dachten van, ze komen echt met volle vaart op ons af. We moeten nu ook aan de gang. Ja, en dan uiteindelijk vecht je wel, maar je verliest het toch. Waarschijnlijk door de ervaring die zij misschien veel meer hebben. En ze zijn gewoon wereldtop. Hoezeer? Ik heb begrepen dat ze vandaag de finale gemist hebben. Hebben jullie dat ook meegekregen? Dat klopt. Dat klopt zeker. En wat denken jullie van, ze zijn er toch niet door? Of denken jullie van, oh jammer voor ze? Wat is het gevoel? Nee, ik zei gelijk tegen de rest van het team, jongens, we hadden daar gewoon kunnen staan. We hadden of tegen België of tegen Chinese P gewoon die halve finale kunnen spelen. Zo zat ik gelijk in mijn hoofd, want beide wedstrijden hadden we kunnen winnen. Hadden we gewoon door kunnen gaan. Maar ja, weet je wat, dan is het ook gewoon, welk team doet het goed. En ja, weet je wat, dan is het ook maar zo. Het is niet dat we denken van, oh België verliest wat leuk voor. Dus we denken wel van, heel denken we toch een beetje van,
beetje lekker voor je. Ja. Hoe slecht het ook echt is. Maar ik wil toch met het moment gaan, want ik heb het over dat moment na die wedstrijd tegen België. Kwam goed in beeld, jouw emotie. Ja, vertel, neem ons mee naar dat moment. Wat gebeurde er met je? Waaraan zat je te denken toen je in huilen uitbarstte? Nou, het was gewoon die hele wedstrijd. Het begon zo spannend. We deden het met het hele team zo goed. En dan red je het net niet. En je doet het dan natuurlijk gewoon voor je familie. Voor me ook. Doe ik het ook echt voor mijn opa. Iedereen doet het voor het land, voor hun eigen familie die daar leeft. En je zit zo erg in het moment met die passie en het gaat goed en je bent er bijna en dan lukt het net niet. Dan komt toch een soort van teleurstelling over je heen. En bij mij ging het vooral om van, ja, ik heb 2 doelpunten doorgelaten. Was niet handig, kon beter. Terwijl je ook eigenlijk moet denken van, het is nummer 2 van de wereld. Het is niet gek dat je 2 doelpunten doorlaat, terwijl je nummer 6 van de wereld bent. Ja. Het komt allemaal omhoog. En dan hoor je natuurlijk het andere team juichen, dat helpt ook niet. Dan stroomt het van los, want je wou winnen, je was dichtbij, maar het werd toch net niet. Ja, een ander leuk moment was tijdens een andere wedstrijd, ik dacht tegen Maleisië of zo. Probeerde je nog een bosserbieter te scoren? En die bal ging er ook in, maar het werd niet meer meegeteld. En je ging naar de arbiter van, hey, hallo, het is toch een score, weet je wel? Wat zei je tegen die arbiter? Ja, ik zei van, het was toch op tijd, het was op tijd. En het was gewoon goed. En ze zei van, nee, je was te laat. Terwijl ik dacht van, ja, maar als het te laat was, had dan gelijk gefloten. En dan had niet gewacht en zo. En ik zei van, kom op, gun me deze dan nog even. Gun me deze nog even. Ja. Ze konden gelukkig omlachen, maar Ja. ik kreeg me echt niet meer mee. Jammer genoeg. Ja. Ivan, het team heeft die halve finale dus net niet gehaald door het verlies tegen België en daarna tegen Chinees Taipei. Die is overigens de nummer 3 van de wereld. Hadden jullie het beter getroffen als jullie misschien niet waren uitgekomen tegen België en Chinees Taipei? Denk je dat de halve finale er dan beter in zat? Ja, nou kijk, als we hadden gewonnen tegen België, dan zouden we uitkomen tegen Portugal. En ik denk dat dat ons meer kans had gegeven tot een halve finale, ja, inderdaad. Helaas is dat niet zo uitgekomen, maar we waren nog steeds niet bang. Assistent bondscoach die komt altijd met een heel goed plan. Jairus is echt een tacticus eerste klas. Die komt altijd met een super mooi plan om de toplanden te bestrijden. En daardoor hebben we België onder de 20. Nou ja, ze scoren eigenlijk 30 plus in de wedstrijd. En wij hebben ze op 15 goals kunnen houden. Dus dan kan je zeggen dat de ploeg het gewoon fantastisch heeft gedaan. Alleen scoren we niet mee. Nou, tegen Taipei hebben we de tweede kans gekregen om eigenlijk door te gaan. En naar de halve finale. Moet ik zeggen dat dat echt... Ik heb Suriname nog nooit zo goed zien spelen. Als ik zelf kijk naar mijn eigen wedstrijden die we hebben gehad in die 5 jaar, was dit de mooiste wedstrijd die ik heb gezien. Ja. Naar mijn mening heeft Taipei de beste korfbalster van de wereld misschien, Wen Lin. En Iske heeft haar gewoon aan banden gelegd. Dus het plan wat we hadden tegen Taipei klopte gewoon. En we hadden een paar cruciale momenten waar de scheidsrechter niet optrad. Of niet juist optrad, laat ik het zo zeggen. Die deden toch best wel pijn. Ik zeg niet gauw dat we door scheidsrechters hebben verloren. Maar deze is best discutabel. En daardoor was mijn frustratie tijdens die wedstrijd ook weer heel hoog. Waren mijn emoties ook weer natuurlijk naar boven je kunt er nu komen. achteraf om lachen, maar had dat jou... ik weet niet of heb je ook rode en gele kaarten in de korfbal? Ja, absoluut. En, dus hebben je gemasseld? Ik heb in de verleden ook wel. Ja, nee. Tegen België had ik misschien een gele kaart moeten krijgen. Ik gooide toen een flesje water op de grond die helemaal uit elkaar barstte. Dus de hele jurytafel en de commentatoren waren helemaal nat. En het flesje rolde het veld zelfs ook nog in.
Maar die frustratie is echt. En gelukkig kennen de scheidsrechters me goed genoeg dat ik dat niet zo bedoel. Ik had een gele kaart ook moeten krijgen voor een actie natuurlijk. Want het hoort ook niet op het veld. Ik heb gelijk mijn excuses ook aangeboden. Ik zeg van ja, sorry dat ik zo reageer, maar jullie maken 4 keer een fout. En jullie maken 2 keer een cruciale fout, waardoor zij 2 goals maken. Ja, ik snap dat jullie niet alles kunnen zien, maar snap mij ook. En zeiden ja, ik wil het gewoon niet meer. Het is echt je laatste keer, je gaat niet zitten en ik wil je niet meer horen. Dat krijg je dat. heel vaak een laatste keer gehad, hè? Ik heb heel vaak een laatste keer gehad, ja, klopt. Maar ja, je wilt gewoon heel graag winnen. En als je wint, wil je ook eerlijk winnen. En ja, dan raak je wel eens gefrustreerd als het zo duidelijk is dat ze fout zijn. En ja, ze hebben de wedstrijden ook teruggekeken en hebben ook een paar fouten erkend. Ja. Ja. Maar dat is helemaal niet erg. Het is een momentopname. Als je het op dat moment anders ziet, ja, dan kan dat natuurlijk. We zijn allemaal mensen, we maken allemaal fouten. Maar het is gewoon zonde als je ons uit de flow houdt. En wij niet meer scoren. Je mist uiteindelijk dus die halve finale. 2 wedstrijden achter elkaar verloren. Hoe moeilijk is het om je op te laden om dan tegen Portugal te gaan spelen? Om een plek te krijgen voor die 5e plek? Want dat is dan nu het hoogst haalbare voor jullie. Ja. Hoe doe je dat? Nou, we hebben het team vrijgegeven deze ochtend om niet te gaan trainen. Ik heb gisteravond een beetje de avond vrijgegeven. Normaal komen we nog een beetje bij elkaar, gaan we het erover hebben en dat soort dingen. Maar dit keer dacht ik van laat iedereen maar gewoon lekker zijn ding doen. Zijn eigen frustratie op zijn eigen manier kwijtraken. Ik vertrouwde gewoon op mijn team dat we vandaag gewoon weer voor zouden gaan. En we hebben vandaag een ander soort voorbereiding gehad met mooie activatieoefeningen voor het lichaam onder leiding van mij. Dat was goed en heel leuk. Ik weet niet hoe jij het hebt ervaren. Ik vond het wel bijzonder. Bijzonder. Want ik dacht eerst dat we gingen rekken en strekken, maar het was meer inderdaad gewoon spieren activeren. Ja, inderdaad. Dus de bondscoach is van alle markten thuis. Even jezelf een veer in de hoed steken. Ja, maar dat heeft wel ook voor een soort ontspanning, voor een soort bepaalde ontspanning gezorgd binnen het team. Dat we weer toch echt wel een beetje vrolijk waren. En we hebben ook wel gelachen tijdens de sessie. Daarna hebben we samen geluncht. En zijn we eigenlijk gewoon vertrokken naar de wedstrijd. We hebben de avond van tevoren hebben we eigenlijk alle tactische dingen al doorgegeven aan de spelers, aan de basisspelers. En kort voor de wedstrijd komen we altijd weer bij elkaar voor een kleine korte bespreking. Kleine pep talk, motivational speaking. En iedereen wist wat hij moest doen in het veld en daar gaat het om. En het is gelukt. Jullie hebben gewonnen van Portugal. Jullie moeten nu nog 1 wedstrijd, dacht ik, spelen zondag. Is het geworden Duitsland of Engeland? Het is Duitsland geworden. Duitsland was te oppermachtig voor Engeland. En we zullen spelen om de 5e of de 6e plek. Nou, 5e plek. Nou, voor welke ga je dan? Absoluut voor de 5e natuurlijk. Kijk, het was grappig, want ik heb vanochtend in mijn speech heb ik verteld over onze allereerste oefeninterland in 2017. Die was tegen Portugal. En die hebben we toen verloren met een golden goal. En sindsdien slaap ik slecht. Dus ik heb vanavond heerlijk slapen? Vanavond slaap ik zo lekker. Most sweetie. Echt waar. Maar het vorige WK heeft Duitsland onze 5e plek gesnoept. Want dat was dezelfde finale die we hebben voor dit aankomende zondag. Om die 5e, 6e plek. Dus als we die nog pakken... Slaapt hij als een roosje. Nou, echt. Maar wacht even. Iske, jij hebt de enige verbinding met Duitsland. Want je vriend is volgens mij van Duitse komaf. Ja, maar... Nee, hij komt uit Nederland, maar hij speelt nu in Duitsland. Professioneel. Hij speelt in Duitsland.
Dus ja, hoe sta je erin? Maar hij speelt... En hij zijn vrienden. hij speelt niet op... hoe kijkt hij naar jou ten eerste dat jij op best hoog niveau speelt en ook voor het nationaal elftal van Suriname? Ja, hij kijkt vol met trots met name. En hij snapt ook hartstikke goed hoe zo'n toernooi ingaat. Want hij speelt zelf voor het Nederlands voor de batting. En hij kijkt met trots voor name. En hij probeert zo goed elke wedstrijd te kijken. Maar hij heeft natuurlijk ook zijn eigen trainingen en zijn eigen dingen. Maar hij kijkt wel echt vol met trots met name. Hij krijgt ook elke keer na een wedstrijd zeggen... Je hebt 2 doelpunten gescoord. Of je hebt echt hun beste dame eruit verdedigd. Emotie is Ja, hij is emotie. Ja, dat gebeurt in het team. Maar Ivan, wat ga je tegen het Ja. team zeggen? Je had een goede motivatie voor Portugal. Jullie hebben ook wel nog een appeltje te schillen tegen Duitsland. Wat ga je tegen ze zeggen? Nou kijk, we hebben Om ze te motiveren. altijd wel een veter gehad met Duitsland. En we mogen ze echt heel graag. Hè? Als we kijken naar het vorige WK, dan zitten we op de avond van tevoren zitten we gewoon met heel Duitsland en Team Suriname samen te kaarten. Het is heel gezellig. We mogen elkaar wel, maar we liggen elkaar niet. Dus ja, ze hebben ook wel een beetje een grote mond. Maar we gaan zien wie het hardst lacht zondag. Oké, wie het hard lacht. Zeg nog wat tegen Suriname, want jullie gaan voor die 5e plek. En misschien dat jullie beiden nog iets willen zeggen tegen jullie familie, vrienden die jullie hier in Suriname hebben. Die kijken naar Suriname, wat Suriname doet. You first. Ik vind. Ja, tuurlijk. Nee, ik wil mijn familie hartstikke bedanken voor alle lieve berichtjes. En ik hoop dat ik jullie snel weer kan zien. In het echt. Niet meer via de telefoon of via berichtjes. Nou, sowieso iedereen die kijkt. Ik begreep dat de wedstrijden live worden uitgezonden. En soms worden herhaald, ook op de Surinaamse lokale tv. Iedereen die kijkt, hartstikke bedankt voor jullie steun en jullie interesse. We gaan er alles aan doen om Suriname trots te maken. We hebben al natuurlijk historie gemaakt door in ieder geval op een WK te staan. En nu 2 keer zelfs achter elkaar. We hopen zo snel mogelijk jullie kant op te komen. En ja, die warmte te voelen van jullie in persoon. Mijn familie, Karstens, Isaias, love you. Ja. En al mijn vrienden en die kijken ja, en me steunen. Hartstikke bedankt. Ga zo door, blijf ons volgen. Ja, gaan jullie dan ook spelen als jullie naar Suriname komen? Demonstratie? Absoluut. We gaan sowieso wel een demonstratiewedstrijd geven. Hier op misschien kunnen we kijken of we misschien wel een ander land kunnen uitnodigen ook om toch even een friendly match daar te spelen. Nou, super. Succes in elk geval zondag. We gaan naar jullie kijken, we gaan jullie volgen. Ja, hier op Supreme TV wordt die live uitgezonden met herhaling voor degenen die het hebben gemist. Want het wordt veelal heel vroeg of heel laat gespeeld met het tijdsverschil. Ja. Maar we gaan in elk geval naar jullie kijken. En we hopen natuurlijk dat jullie winnen. Om dat toernooi nog mooier af te sluiten dan het al is geweest voor jullie tot nu toe, toch? Ja, zeker, absoluut. Kijk naar Supreme TV. We zijn live zaterdagnacht, zondagochtend eigenlijk. Of misschien wel nog net in de avond. Maar wie niet. En ik kan u vertellen dat het succes waar we op hoopten aan het einde van het gesprek voor die wedstrijd om de 5e plaats, inderdaad ook is gekomen. Ze zijn de 5e geworden. Ze hebben, sterker nog, die wedstrijd groots gewonnen van de Duitsers en hebben dus revanche genomen op het vorige WK toen ze verloren in de strijd om de 5e plaats, voor de 5e plaats van ditzelfde Duitse elftal. En nu winnen ze dus op een grootse manier met 26-10. En u zult zo meteen een korte samenvatting zien van deze wedstrijd en daarna een interview welke een van de commentatoren van die wedstrijd had met Rendel van der Steen. Dat is de captain van het Surinaams korfbal elftal. Gaat u met me mee? And Suriname celebrating this blowout win for spots 5 and 6. They become number 5 of this World Championship.
Yeah, this game is over. 10-26 win for Suriname. Let's see who we're going to talk to, but I got a feeling. Captain Randall van der Steen from Suriname. The first feelings that you're experiencing right now? I think finally. I mean, the German team, we've known them for quite a while. 2019, the South Africa World Cup. Yeah. We met them at the World Games and we lost both times. So we were really on a revenge game actually, and happy it actually showed off. The team was fired up and everything went quite well actually. Yeah. And then thinking about the goals that you had in mind when Suriname was entering this tournament, at least top 5. Yeah. That was the aim. Exactly. You got it. Yeah, we got it. Mission complete. Mission accomplished. Of course, we wanted a medal. We really tried. We got some good opponents, and we lost the battles. But afterwards, full focus, regrouping the whole squad, regrouped, and we went for the 5th spot, and we grabbed it. Actually. 26-10, so a blowout win for you guys. Yeah. What are the strengths of the Suriname team? Can you describe it? I think we just give everything to each other. Full energy, that's what we expect from each other. And we're just all happily, if one of us scores, we all score. That's like the main point. Can you guys then also be critical towards each other? Say, hey, I expect more from you. Do you guys also communicate so directly? Definitely, definitely. At the start of the game, we all have a plan. Coaches made a really good strategy, and everyone needs to do that part. And if we all do our part, it looks like this, I guess. Yeah, you have some high-scoring talents. Iska van Ginkel, yes, definitely. very, very young. Amazing. You also have a little bit of experience. Yeah. Can you describe the balance in your team? What I like the most about it is like the talented people like Iska are actually even able to say stuff as well. So it's a mix, as you mentioned, between old and young, but everybody has their part and actually isn't afraid to actually step up and talk what's needed. Yeah. Yeah. What about Ivan Karsers, the head coach? How important is he to the team? Definitely. Outside of the field, but also inside. He just keeps us focused, mentality 100%, and keeps us reminding about why we're doing this. And that's reintroducing korfbal in Suriname and making everybody proud who is supporting us. Yeah, because what are now the plans for the Suriname team? I mean, you got founded in 2017, and you got some big ambitions, right? Can you tell a little bit about that? Yeah. So basically we started reintroducing korfbal in Suriname. We had our first school tournament, and now we're trying to let it even grow more, trying to add more schools, maybe add a competition. And we're actually trying to, have plans to go next year to Suriname with the players and actually help there, make it even bigger. Do workshops, go to schools? Definitely. Workshops, trainers, coaches and players, of course. Amazing plans, Randall. Congratulations on winning the 5th spot here at the 2023 World Championship. Volg ze via Supreme TV hier op 22.2. Ik ben Jeff Kramer voor Supreme Exclusive. Tot een andere keer. Dag.